Er komen 5 ambulanceposten bij, verspreid over Friesland. Het doel is dat een ambulance in 95% van de gevallen binnen een kwartier te plak is. De posten komen op Jouwer, in Grauw, in Frenscher en bij Oud-Wanne. De post in Burgum verhuist naar Noord-Burgum. Burgemeester Willem Hoornstra van Gasteloon-Sleert had juist een lintje gekregen bij de laatste rietgeerkomsten. De gemeente giet op in de Frieske Marren en de 65-jarige Hoornstra zal met pensioen. Vanmiddag wordt bekend waar burgemeester wordt van de Frieske Marren. Nije drainage mat de wetteroerlijst oplossen bij een gruttal huizen op de Wrongel in Jesterwoude. De bewoners hebben al maandenlang lijst van wetter dat uit de groen omheen komt. In februari wordt uiteindelijk met het werk. Treie einekooien op Skilge had 10.000 euro skeer oproen door de storm van verleden weken. Er zitten gotten in de dieken om de kooien heen. Vrijwilligers hebben zo'n sekken pleetst. Staatsbosbeheer vreeg het subsidie aan om de skeer te herstellen. Het blijft vannacht krek boppen 0, het is heel bewolkt en er staat een zwakke wind uit het zuiden. Morgen ik restig waar, bewolking, maar ik kon ze op zinnen. Het wordt een gratis fjouwer.